De sporen van de wedstrijd zijn nog zichtbaar, maar de supporters die hebben alleen nog maar eeg voor spelers en staf. Henk de Jong, de day after, hoe is hij? Oh, weinig slap, Geert. Weinig slap. Ja, dat is best druk in de hasses. Hè. En dan kan je net sliepen. Dat ga ik altijd naar de tijd, maar dit wordt wat botter. Denk ik van Traai dat jouw film slept had. De selectie van Cambuur had Joert een Utrecht-training, zodat het rest gewoon. Bij het veld is de euforie de Liekwols nog heel tiet. Grutsk bin de molie op de Ljouter selectie. Op papier wien ze misschien de underdog, maar daar wie op het veld juster neert van te vernemen. En zo zorgen ze dat graag in de Frieske haatstad. Dat arrogante, dat hooghartige en dat samba-voetbal, dat hebben we helemaal platleid. Dus wat dat dan gaat, ben we zeer, zeer tevreden. Hier kunnen we doorbeduren. Ja toch? Dit is mooi. In een linker rijtje. 8e en 9e plaats. Nou, dan is dat prachtig mooi. Ja. Maar wat wil je nog meer? Dit is de trots van Leeuwarden en daar doe je het allemaal voor. Hè? Je begint met een training, 6.000, 7.000 man. Ik zat gisteren voor een sportstudio. Als je dan die van Merk hoort zeggen dat ze in Duitsland zelfs dit niet metmaken. Ja, dan kun je als Leeuwarden apetrots wezen op Cambuur. En daar jaren dan disse krantenkoppen bij.